over een kleine mol die wil weten wie er op zijn kop gepoept heeft. Toen de kleine mol op een dag zijn kop boven de aarde stak om te kijken of de zon al op was, gebeurde het. Het was rond en bruin en het zag er een beetje uit als een worstje. En wat nog het ergste was, het kwam precies naar mijn kop terecht. Nou hier, Gunther, wie heeft er op mijn kop gepoept? Maar omdat hij zo bijziend was, kon hij niemand ontdekken. Hij had mijn kop gepoept. Stop. Volgde de kleine mol aan de duif die net voorbij vloog. Ik? Nee, hoezo? Ik doe dat zo. De duif. En plets, daar kletste een witte natte kledder vlak naast de kleine mol op de grond. Zijn rechter achterpoot zat vol met witte spetters. Jij hebt mijn kop gepoept. Vocht de kleine mol aan het paard die liep de grazen. Ik heb niet op je hoofd gepoept. Antwoordde het paard. En ploep, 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 ploep. Daar vielen vijf paarden wagen rakelings langs de kleine mol op de grond. Hij was diep onder de indruk. Knabbel, knabbel. Heb jij op mijn kop gepoept? Vroeg de kleine mol aan de haas. Ik? Nee, hoezo moet je dat zo? En redde het aan. Daar vlogen 15 knikkertjes, keuteltjes om de kleine mol zijn oor. Hij kon nog net opzij springen. Doe maar bij. Heb jij op mijn kop gepoept? Vroeg de kleine mol aan de geit die een beetje voor zich uit stond te dromen. Ja. Antwoordde. Ik? Nee, hoezo? Ik doe dat wel. Plokken, plof, plok. Daar stotterden een heleboel kandijkleurige kontjes in het gras. De kleine mol vond ze er eigenlijk wel lekker uitzien. Heb jij op mijn kop gepoept? Vroeg de kleine mol aan de koe die lag te herkauwen. Antwoordde de koe. Ik? Nee, hoezo? Ik doe dat zo. Daar kletterde een grote, bruin, groene koeivla naast de kleine mol in het gras. Hij was blij dat het die niet op zijn kop had gekregen. Ik ben heb jij mijn kop gekocht? Vraagt de kleine mol aan het vette varken. Ik? Nee, hoezo? Knor, knor. Ik doe dat zo. Knor, knor. En plets, daar vloekte een zacht bruin hoofdje op de grond. De kleine mol moest zijn neus stevig dichtknijpen. Actie. Wilde hij net weer vragen, maar toen hij wat dichterbij kwam, zag hij alleen twee dikke zwarte bromvliegen. Ze zaten te eten. Eindelijk dacht de kleine mol. Wie heeft toch mijn kop gepoept? Vroeg hij vlug. En even later. Dat kan niet missen, dat was een hond.
uiteindelijk wist de kleine mol wie er op zijn kop had gepoept. Bullebak, de hond van de slager. Bliksemsnel klom de kleine mol op Bullebak's hoop. En plink, daar landde een klein zwart worstje bovenop de hondenkop. Volmaakt tevreden verdween de kleine mol weer in de aarde. Open your hoofd!